Beste liefhebber, volg je binnenkort in de prijzen. Blijf checken, zou ik zeggen. Misschien weet je het of misschien weet je het nog niet, maar in het najaar dropt er een nieuw album, Regel van 3, op Triple Gatefold Vinyl. En om de album te promoten droppen er de eerste 7 dagen van september, oktober en november telkens een track op mijn YouTube kanaal. Oftewel 3 gratis EP's. Die nummers komen online op een willekeurig tijdstip, want de eerste 3 comments op elke video, dus 21 video's maal 3 is 63, de eerste 63 comments, die komt terecht in een soort potje en dan worden er daar 3 willekeurig uit getrokken. En die 3 die winnen elk een prijzenpakket. De eerste die wint C-kant op double vinyl, Eeuwige Student op double vinyl, Ruimte op CD, Oliver Tongue Twist op CD en een Oldschool Samurai shirt. De tweede prijs die krijgt een Eeuwige Student double vinyl, een Ruimte CD en een Samurai shirt. En de derde prijs die wint een Eeuwige Student op double vinyl en een Ruimte CD. Wat kan je nu doen om zo snel mogelijk te komen, om bij die eerste te zijn? Dat is abonneren op mijn YouTube channel, de bel daar aantijden, de notificatiebel. Dan krijg je een melding vanaf dat er een nieuwe video online staat. Dat vergroot de kans aanzienlijk dat je bij de eerste zit. En dan gewoon komen. Zo loop jij misschien wel weg met de Samurai prijzenpakket. Nu, als je zoiets zet, Samurai, daar een beetje zitten wachten totdat die video online komt, dat is niet mijn ding, hè. Ik check nog graag op het gemak. We got you covered. Van alle comments verspreid over de 21 video's, dus van alle comments, niet de eerste, allemaal, wordt er 1 random comment uitgekozen. En die schiet de hoofdvogel af, want die wint een regel van 3 op Triple Gatefold Vinyl, een regel van 3 t-shirt, Eeuwige Student op double vinyl, C-kant op double vinyl, een Ruimte CD en een Oliver Tongue Twist CD. Het is een heel groot pakket. Dus als je wilt kans maken op een van de voorgaande prijzen, zorg dan dat je geabonneerd bent op mijn YouTube kanaal. Hou de pagina in de gaten de eerste 7 dagen van september, oktober en november. En laat me in de comments weten wat je vindt van de tracks. Merci voor al jullie support, gasten. Ik hoop dat jullie gaan genieten van de nieuwe muziek. Yes, we zijn één Hassan nog steeds.